Ja. Oké. Nou, check jongens, hoe creëer ik het zeg. Hi Barbie! Hi Barbie! Ja? Klopt hij niet? Ik haal je zaak even op. Als je die twakkelitse piekjes even... Is die, hè? Ben je hem daar? Wat ben je onderaan? Wauw. Als je mooi kleurplaat. Goeiemorgen. Een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Ik ben druk draaien met de wask. En ik ga deze 2 vrouwen vliegen. Nou, ik ga er een beul van werk van het jumbo. Smoordrok ga ik het ermee. Hoi. Wat best het meidje, Lois? Oh, dat is een mooi kleurplaat maken. En die is nou inpakken. Mooi. PS papier, mijn PS tape. Hey, dat was mooi. Nee, dat is een PS-tape. Wat is dat dan voor tape? Roos. Oh, roze met glitters. Ik zeg, dat is mooi man. Van waar is die? Mami. Van wie? Van waar is die maken? Mami. Van die zelf maken. Een cadeautje voor die zelfs. Dat is leuk. En als je wat jaren bedijn had. Tje. Nou, ik zal de wask snel even kleermaatje. Want Jaren en ik hier het idee om maar weer eens een keer even een TikTok te maken. Dat is alweer 4 te lang lief. Dus aan het bedenken wat precies te was, maar dat wordt heegt hier voor weer een nieuwe TikTok van Chits en Jara. Maar eerst dus nog even wask opvouwen. Is dat een hartje? Oh, krijgt hetzelfde als op die shirt, hé. Tje, past er mooi op. Alle hartjes op die shirt. Nou, Jara is even een TikTok aan het opzitten. Ik ben al gestart en Lois zit lekker aan de Smarties, hè? Welke kleur is nou het lekkerst? Gewoon alle hetzelfde. Oh, pro hetzelfde, tante. Oh. Tada! Wask is clear. En Jara, we hier een TikTok uitzocht, hè? Even zien. Hi Barbie! Hi Ken. Hi Barbie. Hi Barbie. Hi Barbie. Hi Barbie. Hi Barbie. Hi Barbie! Ik ben Hi Barbie! Ja, nou, die geven we het wel, hè? Hi Barbie. Hi Barbie. Dus, Lois, wil ik er nog eentje van, hè? Misschien Ilde wel. En er zit een Cam in. En nog een andere man. Dus ik ben de 2 man. En we hebben wat Barbies. Al een stuk maken wij elke. Hi Barbie. Hi Barbie. Shit. Hi Ken. Hi Barbie! Oh, dat is de officiële, of nee? Maar die is helemaal shit. Shit. Hi Barbie! Hi Ken. Hi Barbie. Hi Barbie. Hi Barbie. Hi Barbie. Hi Barbie. Hi Barbie! Hi Ken. Hi Ken. Ja, oké. Gaan we er dan. Eerst maar wat outfits even uit ziekje. Ik maak dus een maspilje. Ik moet heel duidelijk zien. En iets voor Ildo uit ziekje. Een mooie jurk moest aan hem. Een echte Barbie jurk, hè? Heel duidelijk. Ildo is wekker, jij dik. Dus ik heb aan zo'n jurk uit ziekje voor die. En misschien wil Ildo ook wel in de waan. Maar waar is je? Ildo had genoeg jurkjes. Dus wij zullen even wat kleren uit ziekje. En wie wat hield het wat heroes en zo. En ik maak dus een man wezen. Dus even een petje van Omi Elke, denk ik, Jaren. Ja. Ja. Zo en dan hier zit draaien. Ja. En dan dat in het petje. De roe hinder dan. Met het gewoon een soort van... Cool. Okidoki, let's go. Nou, ik ga me omkleiden. Ik ben Ken. Ja jongens, we zullen aan even zien of we een filter krijgen kunnen dat ik wat een mannenholle krijg. Mannen hier. Wie had deze outfit nog? Die. En Ildo die krijgt nog een mooi rokje aan. Even zien. Oh, dus zit in onderbroek. Nou, een vlag dat net. Deze. En die cowboy boots. En Jara die is helemaal... Dit is de echte, de original, hè? Ja. De original Barbie. Dus ja, die meidjes even kleven, klaar even om. En dan gaan we aan opnames meidje van TikTok. Oké, wij zijn er klaar voor. Ik maar het eerst, hè? Ik zet de camera even hier aan. En dan gaat Jara de TikTok doen. Ik ben benieuwd. Even mijn zelfvlag met mij, hè? Ja. Oké. Je telt 5 seconden aan. En dan zeg ik gewoon, hi Barbie. Ja, oké. Hi, Barbie. Dit is playback, hè? En hast je een filter erop? Hi Barbie. Hi Wat Ken. zit dan? Die lelijke filter, die mannelijke filter? Nee, die heb ik nog niet. Ja, maar al een beetje een malletje, nou. Hi Barbie! 1. Hi Barbie! Te laat. Een keer. Hi Barbie! 3, 2, 1. Hi Barbie! Hi Barbie! Hi Barbie! Ja, toch? Ja. Oké. Nou, check jongens, hoe creëer ik eruit zeg. Hi Barbie! Hi Barbie!
Zo. Oh, zit er wat zon in? Dat heeft zij wel leeg. Oké, komt-ie. Hi Ken. Hi Barbie. Hi Barbie. Hi Ken. Oké. Hi Barbie. En nou, waar we nou? Hi Barbie. Lois. Jij kan het ook? Ja. Doekie. Oké. Hi Barbie. Hi Barbie. Zo. Hi Barbie. Hi Barbie. Hi, Barbie. Oh, wauw. Cool. Oké. 3, 2, 1. Hi Barbie. Hi, Barbie. Hartstikke goed. Nog een keer? Hi, Barbie. Goed. Oh, perfect. Was ik Shim? Shim maar zeggen. Hi Ken. Hi Barbie. Hi Barbie. Vet leuk. Hi Ken. Hi Barbie. Hilde, ik Shim? Shilde. Wat is de Shim? Hi Ken. Hi Barbie. Hilde nou? Oh, Hilda? Hilda met Sas zeggen. Wat? Hi Barbie. Hi Barbie. Hi, Barbie. Goed zo. Dan hebben we een oor achtergrond weg. Even de timer on. Hi Barbie. Ze we daar zo samen, oké? Together bij jaren. 3, 2, 1. Hi Barbie. Hi, Barbie. Nog een Barbie. keer. Hi Barbie. Hi. Komt ie, ja, Hilde? Hi Barbie. Hi Barbie. Hi. Bijna. Hi Barbie. Nog één keer. Nee, was het nog meer? Gaat het nog hier opslaan of net? Nee, denk ik. Oh, kak. Of steeds ik die eerst. Hilde aan nog een keer. Of doe. In een outfit. Ja, ik moet haast sowieso nog in Ik heb echt wel. Dat Hilde aan nog. Probeer je wat aan dan een keer. Wil hij kan poesten. Dat werkt dan. Nou jongens, ik ben Barbie nummer 2. Geen ken meer. Ik ben nog een echte Barbie met 2 stukjes. Dus we gaan de volgende opnemen. Jaren die is ook ontklein, is haar kleer. Nou, en Hilde weten we net dat hij jaar nog wel, maar misschien Lois nog eentje. En Lois geen jaren, die komt terug, en dat ken ik. Ik zal wel even oh ja, dit is een set, ken nog wel steenblauw, hè? Ja, hier ken ik voor. Best dat meidje, Pop. Dat is... Is van me. Oh, echt? Oh, dank je. Wat lief. Dank je wel. Meisje nummer 4. Kom maar. Wauw, Yara. Wauw, wauw, wauw. Wow. Wow, it's amazing. It's amazing. Waar is de telefoon eigenlijk? I have no idea. We have no idea. Wel handig, hoor. Is wel net zo goed. Nou, zal ik eerst bij Jara? Best. Verdoe ik nou... Dit hè. Hi Barbie. Hi Barbie. Hi Barbie. Best wel vlot, zeg maar. Ja, hi Barbie. Hi Barbie. Oké. Hi Barbie. Stel ik op. Wat denk je nog raar? Nou, Hilde had je net vast. Oh ja. Dus die kan dat ook weer. Ja. Hi Barbie. Hi Barbie. Oeh. Spannend wordt dan denk ik. Ja. Ik wil het ook zien. Hi Barbie. Hi Ken. Hi Barbie. Hi Barbie. Nog iets jadder aan, ik denk, of nee? Of... Nou, saai. Ja, dat kan wel. Ja, doe best. Dat was een lipglossfeit. Hi, Barbie. Ja, dat is leuk. Oké, ja, dan zit de kleur voor. Even zien. Oor achtergrond nog. Oh ja. Jij bent de kleur voor? Ja. Hi Barbie. Hi Barbie. Hi. Is je goed? Ik denk dat hij wel kent trouwens, ja. Hi Barbie. Hi Ken. Hi Barbie. Hi Barbie. Hi Barbie. Hi Barbie. Ja, toch? Ja, dit is wel leuk. Ik maak hem Iets even kwatter. een kwartje. Ja. Oké. Wil je van Jim nog een keer? Of klaar ik mee om? Wil je van Jim nog een filmpje maatje van TikTok? Lois? Nee? Hi Barbie. Nee? Oké. Dan zal ik me nog even een keer omturnen. Oké. Ja, en ik ben beide no man. Hi Barbie. Hi Ken. Dan was toen nog een oor achtergrond haar. Hè? We krijgen gewoon nou geen... Oh, dit is wel leuk bij die. Dus zo. Ja, dat is clever. Weet je, die komt in stap. Ja. Komt ie. Hi Barbie. Hè? Yes. Klopt hij niet? Wat vergeten? Nou, tante, dit is film, hè? Ja. Maak hem om, hoor. Hi Barbie. Hi Ken. Hi Barbie. Hi Mama, Barbie. zullen Hi we Barbie. Hi Barbie. drinken? Hi Barbie.
Die oor, hè? Hi, Barbie. Kijk, er rent er net meer, ja. Barbie. Hi, Barbie. Hier rent hij naar achter. Hi, Barbie. Hi, Barbie. Hi. Het gaat ergens mis. En dan nou even opslaan en dan... Oké, jongens, het slaagt dus net heel door waar we wonen. Maar we zijn bang dat we nou erin omgrieven gaan, ja, dat we alles kwijt binnen, hè? Dus dat doen we echt net. Dus we kwatten het filmpje een beetje in. We hadden nou Ian Ken, dat ben ik. Dan Jaren, de original Barbie. Dan Lois. Dan ik met de tastutjes. En Jaren met de lipgloss. Alleen jammer dat we net die in die coole Ken-outfit hier. Dat was wel cool met de pet. Nou, ik ga hem opslaan. Hi, Barbie. En dan zal ik aan eerst zaken ophellen. Want die is weer water. Oh, hij is echt een gek ben. En ben je nou heel nieuwsgierig naar het eindresultaat? Check dan even op TikTok, @chitsvlog. En dan vind je hem al je TikToks en al je shorts van de YouTube filmpjes die we maken. Dus dat is hartstikke leuk. En laat even een comment achter. Ik ben heel benieuwd wat je me van vinden. Tot zo! Ik zal even... Wat een kabaal, joh! Hey, ik hel je zaak even op. Als je die twee klitsenpiekjes even... Is die, hè? Of steed die net bedienen hoes? Nee, zaken staan net bij mijn huis. Maar was die twee klitsenpiekjes in de gaten houden? Hi Barbie! Dat is dit weer. Ik ben eerst zo weg. Ja, later. Nou, ik ga eerst de lippenstift maar even van mijn holla hel weer wel heel roos. Ik zal zaak even ophellen. Hey Shaki. Hoi. Had ze een leuke middag, hoor? Heel leuk. Maar wij hier te boeten. Dylan. Bij En mijn Dylan. Damien. Bij de broer. Ja. Dus hier is 12 voor de prijs van Ian. Ja. Sure. En dan maar die fiets naar ophellen. Ja, die is kwallen. Oké, nou, dan hel je op. Zwaai nog maar, Dylan. Doei! Om tot een keer. Doei! Beste. Tot morgen! Doei! Tot morgen! Zie je later! Doei! Check die zat thuis. Want zo. Nou, Zaken pakt zijn fiets nog even. Dylan went het in de verloop. En zijn ouders gaan mij naar mijn auto. Dus best genoeg. Zeg je het. Nou, daar gaat hij. Zeg achter hem aan. Doei! Ah, schat. Thuis. Dan zit er nog wat in de brievenbus zit. En dan komt Sjaak direct zo aan, denk ik. Lex. Hey, hoi. Pierbe. Hey, Fralje. Oh, dat is je nekkenpeer. Hallo. Zaken komt eraan. Ik zeg, dan moet je die ook maar los aan. Je en beide, hè? Ja, zat eerder. Oh, ga je. Ik hou mijn hart vast. Je houdt het stuur net vast, maar ik hou mijn hart wel vast. Hey, chickies. Ben je hem daar? Hallo. Wat ben je aan het doen? Aan het krietje? Wauw. Wat is je mooie kleurplaat. Ik kom aan zo'n BM'tje. Ja? Ik zal even omrennen. Zaken maar zusje wat jaren ik maken gaan. Komt-ie. Hi, Barbie. Hi, Ken. Hi, Barbie. Hi, Barbie. Hi, Barbie. Vies van. Grappig toch? Hi, Barbie. Even op TikTok geweest. Maar. Ja, zie maar even. Nou jongens, ik sluit met eten wanen. Zaken met aan het voetballen. Dus ik ken alweer kille krijgt. Maar ik zou zeggen, voor je nou een leuke vlog, abonneer je, zet een blauw toempje omheen en via het net de chill app te downloaden van mijn tablet of telefoon. En mij vlog.